De tentstijd is inderdaad in de loop van de jaren veranderd van een samenkomst van lokale muziekgezelschappen naar toch een regionaal en ook meer commercieel evenement, toegespitst op de wensen van de bezoeker, de festivalbezoeker van de huidige tijd. Ze slepen de lui met eigenlijk. En als het maar gezellig genoeg is, en niet alleen het blozen, maar ook alles eromheen, dan zijn ze gewoon tot, het blijft plekken eigenlijk. Het karakter van het feest is dus erg veranderd in de afgelopen 60 jaar. Geen marsen van fanfares meer, maar stimmungsmuziek. In een andere vorm. In het Oktoberfest Hossa am Sonntag zou de blaasmuziek wel weer terugkomen. En dan in een Duits-Oostenrijkse sfeer. Ja, geen fanfares weer, maar Kapellen en Duitse. Maar het blijft blaasmuziek. Het blijft blaasmuziek. Ja. Of het nou gaat hozen of bloedheet wordt, het maakt niet uit voor de bezoekers, zo blijkt. Wir zijn